De beloften van SC Cambuur wonnen daar via een 3-1 zege op thuisploeg PEC Zwolle de bekerfinale voor de beloften, maar na afloop gebeurde er. Niets. Punt waar de afgelopen weken PSV, landstitel, Feyenoord, KNVB-beker, Jong Ajax, kampioen Jupiler League en Fortuna Sittard, promotie award, op passende wijze werden gehuldigd met een beker, schaal of trofee, was er in Zwolle geen uitreiking na de door Cambuur gewonnen finale. Naast het gebrek aan een beker of een andere trofee was er zelfs niemand van de KNVB om de jeugdige Friezen te feliciteren. Nadat de ploeg de meegereisde supporters uitgebreid had bedankt, verdween het zonder onderscheiding in de catacomben, om daar zelf maar een feestje te vieren. De KNVB reageerde later maandagavond via Twitter op de ontstane verontwaardiging. Felicitaties gaan natuurlijk naar Jong Cambuur, maar helaas vinden er in de extra beloftencompetitie geen officiële huldigingen plaats zoals in andere competities.